Hey mensen, vandaag is het leuk dat jullie kijken naar de Underground Survival serie. En zoals jullie weten, de vorige keer was ik met Vakonov en toen zagen jullie deze muur. En ik ben heel erg benieuwd naar wat hierachter zit. Maar daarvoor heb ik versterking nodig. Dus heb ik twee gasten uitgenodigd. Psycho Remote en Meat and Explosions. Maar eigenlijk heten ze gewoon lekkere koketten. Welkom jongens. Hallo. Hey. Jelle en Fabian, toch? Right? Ja, ze zijn bekend van de VS-serie die ze elke zaterdag om 4 uur uploaden op dagelijkse day. Maar jullie staan nu nog op de Spaan, als het goed is. Ja, dat is helemaal correct. Nu tussen echt belachelijk veel zombie Pikmin. Okay. Want ze zijn eigenwijs en gingen de portal in. Weet je wat ik gewoon ga doen? Ik ga jullie even TP hierheen. TP Psycho naar mij toe. Psycho Remote. Oh, daar gaan we. En dan ook naar mij toe. Hallo. Ja, daar ben jij. Oké, chill. Ik kan één iemand een pickaxe geven. Anders heb ik zelf niks. Oh jawel, nee, dat maakt ook niet uit. Ik hoef zelf niet. Waar is je hoeft zelf niet ik te zie, hakken? Ik zie, je het zeker? Ik zie Jelle niet. Zie je mij? Ik ben hier. Hallo. Blauwe shirt. Ik zie Jelle wel. Jelle, kun je loggen? Ja? Dat zal ik even doen. Jelle weer met zijn fratsen. Word je toch scheidsziek van? En mijn streken. Ben ik er? Ja, nu ben je er. De koe. Toch? Ja. Hallo. Yep. Awesome. Oké. Hierachter zit dus waarschijnlijk een dorp. Jullie weten wat de Underground Survival serie is? Ik heb dingen gekeken. Ja, ik heb afleveringen gekeken. Gedeeltelijk. Oké. Nou ja, in ieder geval de allereerste aflevering liet ik een stukje zien. En er zijn waarschijnlijk dorpen dus. En er is een of andere grote kasteel. En ik denk, ik heb een vermoeden dat of hier een spanner zit, maar I don't know. Of hier een dorp zit. Dus aan jullie de eer. Het zou dan echt een luxe spanner zijn. Oké, daar gaan we. Oké. Bam, bam, bam. Oh! Ik voel me vereerd. Oh, wat is dit? Dit is gevaarlijk. Dit is echt bijzonder mooi. God. Dit is echt mooi. Oeh, dit is ook een chest. Milan, kijk er even in. Dude, dit is fucking awesome. Holy shit, dude. Wat zit erin? Kijk erin. Wacht, ik moet helemaal omlopen. Oh my god. What the fuck? Oh yeah, this is fucking jackpot. Ah, alles hebben we. Nice. Alles hebben we. Waarom zou je een spawn creeper egg willen? Dat wil ik wel eens weten. En een enchanting table. Oh. Kijk deze dure dingen zeg. Ik heb ook golden armor en die ga ik heel echt gewoon zelfzuchtig gewoon helemaal aandoen. Zo. Hey joh, let's come back. Mooi hoor. Oh yes, dit is zo chill. En ik heb ook nog 18 level, dus ik kan ook mijn zwaard denk ik wel. Oh, ik kan alleen level 1, want ik heb natuurlijk geen boeken. Nou, level 1 kan je nog steeds flink geluk mee hebben. Echt, bij mij, ik heb toevallig echt laatst heb ik een paar keer Minecraft gespeeld en dingen van level 1 geenchant. En echt 3 van de 4 keer had ik er fire aspect op. Oh, wauw. Oh, dat is inderdaad wel lekker. Dus gewoon, zeg even een gebedje en enchant hem. Oké, zal ik dat doen? Ik heb nog meer zwaarde. Oké. Gaat-ie. Ik doe hem erin. Als daar niks moois uit komt, weet ik het ook niet meer. Ben je ook bang, Fabian? Smite 1 en knockback 1. Oh, Smite is best goed. Smite is best goed hiervoor. Ja. Chill. Nee, Smite is zwaar onderschat. En knockback is gewoon handig. Ja. Je gebed heeft geholpen. Ik heb een dragon egg, guys. Wat, een dragon egg? Oh, kan je daar iets mee überhaupt? Oh nee, die kun je alleen neerleggen natuurlijk. In mijn hoofd zat dat het een dragon spawn egg was. En ik dacht van, dat gaat niet goed aflopen. Ik dacht dat ook. Spawnt het niet een dragon? Nee, maar dit is wat je krijgt als je de ender dragon verslaat, toch? En zo'n ei, dan moet je op klikken en dan teleport hij zich. I don't know. Maar weet je jongens, ik vind het wel fucking awesome. En ik denk dat ik eigenlijk hier wel mijn leefruimte van ga maken. Ja, en terecht. Ik heb even wat... dan heb ik echt niet een hele verstandige beslissing gemaakt. Ik heb een paar bladeren gesloopt op de hoop saplings voor je te krijgen. Maar goed, de schade is beperkt. Ik heb zelfs saplings thuis. We gaan wel even richting mijn kribbe. En dan laten we alles gewoon verhuizen, want ik ben nu toch met 3 man totaal. Ja. Dus kunnen we alles mooi verhuizen. Als jij de weg wijst, dan volg ik jou, want ik weet echt niet waar ik heen moet. Oh, wat de hel? Waarom is dit zo raar? Oh, je kan ook gewoon hier. Ja, dus kun je dat weghalen? Ja, dat zijn half slabs natuurlijk. Ja. Kun je dat weghalen? Alle half slabs? Nee. Alleen deze steen even. Oh, zeker. Dus nog even Jelle van Bam. Vast. Hoppakee. Oké, awesome. Dankjewel. Ik zou mijn weg best wel terug kunnen vinden, maar Jelle heeft echt het ruimtelijk inzicht van een ezel, dus ja. Dan moet je weghalen, dat blokje. Ik kan er niet door. Oh ja. Help! Nee, wat? Dat is toch een stel kneuzen, haal van het blok weg. Haal dat ding weg! Nee! Doe het! Oké! Okay. Ja. Oké. Okay. Waar moeten we heen? We moeten naar X0,
Z0. X0? Ja, X0, Z0. En Patrick, dan moeten wij in ieder geval hier naartoe. Want hier is goud. Daar moeten wij heen, want dus ik zit in, precies in het midden van de map. Oh, oké, okay, dus gewoon alles okay. Is nul. Dat oh, wacht! Ik moet die andere shizzle, die swagger ding ook onthouden natuurlijk. Fuck. Oh ja, ja, ja. Coördinaten. Okay, hoe werk je ze? Onthouden. 203. Dat is X. En Z is swaggyboy188. Maar wel min. Zo. Maar wel min. Ook echt de achter. Oké, okay, nee, dat gaat werkt. Oké, okay, even kijken. Oh. Hoppelijk, ze moet in ieder geval deze richting op. En dit is richting 0, die kant. Dat vind ik al moeilijk genoeg. Dit, dus dat is die kant op. Vervelend. Die generale directie. Ik heb nu ook geen kist waar ik mijn shit kwijt kan. Alvast in die ruimte, weet je. Ja, maar dan neem ik toch vanaf je crib mee. Ja, dat klopt. Oké, wat doet dit? Dit doet wel min. Dus dit gaat naar min... oh, crap. Ja, dan moet je zeg maar naar rechtsachtig. Jelle, gaat het? Oh, nee, ben je gevallen? Jelle, praat tegen me. Ik moet, ik heb geleerd dat ik voorzichtig moet zijn. Ja, oké, nee, dat is mooi. Weer wat geleerd. Je leert elke dag wat. En wat jij vandaag hebt geleerd is dat je voorzichtig moet zijn. Ja, ik ben gemeend om echt roekeloos gewoon te doen wat ik wil. Maar ik heb waarschijnlijk hier geen eten en zo. Dus dat is niet een hele tactische beslissing. Nee, dat hallo, klopt. Nee, de enderman, laat ons vooral met rust. Ik heb ook maar 2,5 HP. Oh. Serieus? Ja, want ik heb geen eten. Ik heb helemaal niks. Ik heb net een farm gemaakt. En de Underground Survival is moeilijk, hoor. Ja, ik geloof je. Ik was helemaal roekeloos aan het rondspringen. Met de hoop dat jij toch wel 800 porkchop voor me had om even te geven. Maar even toen herinnerde ik me weer dat ik echt de laatste twee afleveringen alleen maar rond heb gelopen met 2,5 hartjes. Ja, yep. Correct. Oké, Maar ben je nog niet dood gegaan of wel? Ja, één keer. Eén keertje. Nou, ik vind het acceptabel. Ja, dus het is geen regel of zo dat je niet dood mag gaan. Nee. Ik schrijf gewoon alleen mijn deads op en... Ik heb al gezien dat sommige mensen zeg maar, hetzelfde als mij doen. En ook ongeveer op hetzelfde tempo. Mm-hmm. Dus die doen zeg maar als het ware met me mee. En ja, dan kunnen die als einddoel zeg maar iets beter dan mij gaan doen misschien. I don't know. Ah, oké. Want het doel is natuurlijk om... zo meer mogelijk dood te gaan. Ja, niet, ja dat. Maar ook om dat grote kasteel te vinden met al dat lava omheen. Oh ja. Ja, ik heb de trailer gezien en dat zag er echt ontiegelijk spectaculair uit gewoon. Ja, dat vond ik ook. Oh, ik had geen trailer gekeken, maar ik hoor nu allemaal dingen over grote ondergrondse kastelen en zo. En ik ben in één keer echt ontiegelijk geboeid. Jelle, niet vallen! Nee, okay, daar wil ik niet in. We moeten die kant op. Ik voel me echt een moederfiguur. Overal je handje beet houden. Niet vallen, Jelle. Laten we dan hier zo gaan graven, jongens. Goed kijken, ja, eens. Waar hij loopt. Ik bedoel, Diamond Pickaxe heeft echt een durability van, weet ik veel. Die kant op. Okay. Maar ik snap iets niet. We hebben nu torches gevolgd en de torches lopen uit op iets doods. Ja, dat klopt. Ik heb overal torches geplaatst namelijk. Oh. Jongens, ik heb een verrassing. Wat? Stel. Oh! Nee! Nee, niet door mij! Gaat waarom? Ik wilde de klap voor je opvangen. Waarom? Echt helemaal... Helder. Ik hoorde echt zo... Jongens, ik heb een verrassing. Ik was helemaal blij verrast. Gewoon al voor ik het wist. En ik hoorde... Ik denk, hij heeft toch eten of zo, maar nee. Maar hoe is die tussen ons ingekomen? Oh, dat klinkt echt heel melodramatisch. Hij is zo'n creeper spawn, geloof ik. Yep. Oh, dat heb je ook gewoon neergegooid. Van, hey, leuk. Ja. We hebben het er net over hoe we het zo goed mogelijk moeten doen. Min mogelijk doodgaan. Laat een creeper spawnen in een 1x2 tunnel. I know. En ik ben ook één hartje weer kwijt. Die heb ik anderhalf. Maar dat maakt niet uit. Eén hartje maar is echt gewoon goed. Ik heb anderhalf hartje, dus het kan nog. Maar ja, maakt niet uit. Ja. Ik vond het grappig. Maar dan moet je niet van 3 blok hoog afspringen, want dan ben je alsnog dood. En dat is ook echt extreem niet spectaculair. Ik heb nog leggings voor je trouwens, die je even kan aandragen. Oh. Dan ben ik echt 50% goud, ben ik. Ja, officieel. Okay, oh nee, niet gravel. Oh. En ik heb ook geen torches. Als iemand op één punt in deze opname een golden helmet aan me kan geven, dan ben ik bereid met Diamond Pickaxe ervoor te ruilen, want ik heb een golden helmet voor mezelf geretextured naar een baard. Oh, lachen. En zodat ik een baard aan en uit kan doen wanneer ik wil. Maar ik heb wel wat anders voor je. Oh shit, ik moet even mijn brightness trouwens omhoog zetten. Is het weer een creeper, want dan ren ik alvast weg.
Nee. Het is iets, goeds. Oké. Okay. Oké, dat klinkt veelbelovend. Dan laat Jelle wel even graven. Oh, shit. Wat doe ik nou allemaal? Bright. Oh, die staat op Bright. Ja. Ik heb hier... jij was dol op bloemetjes, dus alsjeblieft. Wow! Er zijn nog gele bloemetjes ook. Dat is mijn themakleur. Nou, jongens, ik heb de beste cave ooit gevonden. Ik zeg het maar even. Oh, wow. Kijk dit. Wow. Kijk dit. Waarom maak je hier niet gewoon je crib van? Dit is ja, dit is veel beter. This is it, denk ik. Ja, dus ik heb trouwens gewoon een schep. Het is beter. Ik graafde hier doorheen. Goed. Kijk, wat een ruimte. Ja, oh, wow. Mooi, dat heb ik wel. Dat heb ik wel eens als ik Minecraft speel. Dan maak ik een heel mooi huis en dan denk ik, waarom heb ik dat in het echt niet? En datzelfde gevoel heb ik nu. Oh, nice. Volgens mij ben ik op het goede spoor. Ja, ik denk het wel, want hier... Door gewoon een rechte tunnel te graven, notabene. Ja. Ja, want als we hierheen gaan, dan loopt het niet goed. Daar moeten we heen. Die kant. Okay. Dus misschien kunnen we hier langs. Ja, want als het goed is, ken jij deze omgeving, maar... Als je, misschien net als ik het geheugen hebt van een drol, dan kan het ook zijn dat je iets meer moeite hebt met je navigeren. Nee, hier moeten we niet heen, dat weet ik wel. Nou, dan hebben we echt nog maar één weg waar we heen kunnen, dus de kans is 33% dat we goed gaan. Diamond! Oh, wat? Oh, yes! Diamond blijft leuk. Oh, wat leuk! We hebben allebei één diamond, dat is echt wel handig. Hier. Ja, wacht, ik geef jou wel. Kabam. Oh, hey. Okay. Dankjewel, man. Waarom zijn jullie bijna dood? Ja, ik heb hem. Oh, cool. Even kijken. Hier is lava, dus daar wil ik eigenlijk al niet heen. Ja, die weg is zeg maar gewoon bij default al een beetje afgeschreven. Maar we moeten die kant op, want dat is de Z naar de nul. Nou, dan gaan we graven. Dan graaf ik dit keer wel. Ja. Jelle heeft net gegraven. Je wil je niet te intensief bezig laten zijn. Veel lava hier, man. Ik hoor lava bubbelen van een stukje verderop, maar het maakt me wel extreem paranoïde. Ah! Wat is er? Ja, lava? Ik wil hier niet meer zijn. Slag is in één keer echt door... Through the roof. Through the roof om... Ah! Dat was een spontane schrik, maar ik schrok nog wel. Ik ben ook echt naar jou aan het kijken en ineens zie ik gewoon een zwaar grote koehoofd ineens in mij. Hey. Gewoon bam. Koe. Daar ben ik. Oh, ik ben bang. Hé, hey, trouwens, ik heb een idee voor dat lava als je zo meteen weer lava tegenkomt. Ik heb een stack ijs. Oké. Okay. Oh, ja. Gewoon ijs en dan breken en dan hotspots. Ja. Wacht, zou je dat niet bewaren voor als we op een cruciale gedeelte lava tegenkomen? Ach, een stack, holy shit. Dat is allemaal genoeg. En er is toch zoveel water en zoveel buckets. Oh, ik heb hier een schep, vriend. Wat? Oh, ja, dat is handig. Die heb jij nu in je. Oh ja, kijk. Ik heb hem nu in mijn... ik vind hem wel mooi in je staan. Moet ik zeggen. Hoe communiceer ik met zo iemand? Oeh. Ja, zo perfect. Dat gaat wel. Ik hoor spinnen en ik word er extreem onblij van. Onblij? Nee, dat is niet een woord. Moet je nagaan. Nee. Ja, moet je nagaan hoe onblij hij wel niet wordt. Ja, ik vind het echt ontof. Als je overal ons verzet. Ik zie obsidian en cobblestone. Dat is vast goed. Hier zijn we geweest. Ja? Ja. Oh, lava! Ja, hier zijn we geweest. We moeten omhoog. Oké, ik ga zo meteen een helm maken, dat wel. Ik ga omhoog. Doei. Dat er. Oh. Nee, we maken wel even een... Maak een trap. Ja, we maken wel even een trappetje. Ja, een soort van trappetje, ja. Oh, het is wel heel hoog waar we naartoe moeten, man. Ja. Oh, maakt niet uit. Okay. Maakt niet uit. Ja, je kan ook nog graven, hè? Ja, dat is helemaal waar. Oké, kijk, hier is al een trappetje, jongens. Oh. Waar? Kijk maar aan. Oeh, ik schrok me dood. Ik kreeg hongerpijn boven de lava. Ja, pas op. Niet vallen, want je hebt de gold aan en dat heb ik nodig. Het gaat niet eens om jouw leven, het gaat meer om mijn gold. Dat is toch hetzelfde als iemand gewoon gaat bungee jumpen? Zijn er! Wat? Ik was zo bang. Dat klonk heel intimiderend. Ja, ik schrok ook een beetje. Ah, we zijn er! Maar dat is echt hetzelfde als dat iemand gaat bungee jumpen en het elastiek breekt en dan zo van... Oh nee! Het elastiek! Oh, dit zijn veel spullen. Gerard Bertha. Wat? Gerard Bertha, wat is het dat? Het is Gerard Bertha. Is dat één volledige naam of zijn dat twee verschillende dieren? Dat zijn twee verschillende dieren, mijn... Maar ik vind dat verwarrend, want er zijn meer dan twee verschillende dieren. Wie is Gerard, wie is Bertha? Want dit is nu echt mijn... Wie zijn de anderen? Misschien moet je erbij zetten en de rest.
Gerard Bertha en de rest doen. Precies. Maar die moeten ook mee. Oh, heb je slimeballs? Ja. Oh ja? Ja. String? Want dan neem ik die taak wel op me. Hoe doe je dat dan? Hier, slimeballs. 16 en 2 string. Hier is... En ik heb nog ook 8 andere string. Wacht even. Oh, kijk, hier dan kan je leads van maken en dan kan je die hele beestenboel meenemen. Oh, nog 2 string. Waar heb je ze gegooid? Oh, hier. Is Bertha toevallig de koe? Ik vind Bertha echt een koeie naam. Clara. Dat is een koe. Dat, ja, niet ineens in de kont neuken, hè, Jelle, met je koe. Waar zie je me voor aan? Nou, je bent zelf een koe, dus daar zie ik je voor aan. Ja, maar... Vrouwelijke lesbienische actie. Precies, Milan. Precies. Sorry. Hey, we hebben wel gewoon een waterbucket hier. Die zet ik even in mijn hotbar, voor als ik per ongeluk in de lava val. Oké, we moeten shit meenemen, bro's. Ja. Eens. Wat vind jij belangrijk? Want... Ja, ik zou zeggen, we moeten dit heel slim doen. We moeten alle waterbuckets moeten we zeg maar legen, zodat we ze kunnen stacken. Maar we nemen er 2 mee met water erin, zodat we weer een oneindige water source hebben. Ik geloof dat je met 9 clay, of met 4 of zo, dat je met 4 kan je clay blocks maken. Dus dat doen we ook gewoon. Yes. Gaan we de cobblestone meenemen? Dat is iets compacter. Dat zou ik niet doen, als ik mijn eerlijke mening mag geven. Ik zal de cobblestone achterlaten. Ja, ik zou zeggen, vaarwel cobblestone. Ja, dat kunnen we. Maar dan kan ik altijd nog later ophalen. Ja, ja, precies. Zo ontzettend het verse niet. Ja, als je een keer een death wish hebt of zo. Even door alle lava terug voor een paar stacks cobblestone. Hoe krijgen we de dieren mee? Ja, maar leads, die kan ik nu maken. Oh, leads, ja. Oh ja, nee, dat werd ook echt gewoon net gezegd. Echt een paar minuten geleden. Weet je dat je was niet gewoon weet hoe dat moet? Echt niet? Je was helemaal gefixeerd op Clara natuurlijk. Of hoe heet ze? Bertha. Bertha, ja. Of Gerda, nee, Bertha. Ik wil je ogen niet van Bertha afhouden. Wel één probleem. Ik moet zeggen, het is zo. Vertel. 1 breed is niet breed genoeg voor Bertha. Want Bertha is best echt een dikke koe, letterlijk. Maar wat je ook kan doen, is gewoon alleen de varkens meenemen, denk ik. Want... Ja, de varkens kan je laten en dan heb je meer varkens. Ja, precies. Er is maar 1 koe, weet je. En er zijn wel 2 varkens, dus als je die laat... Dan kan je de koe slachten voor tijdelijk eten. Ja, ik heb inderdaad maar 1 koe, dus die kan inderdaad niet verder gaan... 2 schapen moet je ook mee. Ik heb 6 leashes. Leashes? Wat is het nou? Maar jongens, ik wil echt niet kijken naar hoe jullie de koe slachten, hoor. Dat kan ik echt niet aan. Nee, is goed. Kijk maar even weg. Wacht, Milan, je had een chance om op je zwaard? Nee, niks wat helpt met drops. Nou, ik heb niet eens een zwaard, dus Milan aan jou de taak. Je kent Bertha natuurlijk de hele serie al. Ja, zal ik allemaal doen dan? Okay. Tenzij je het een te grote last vindt, dan wil ik best de last van je schouders afhalen. Want ik kan begrijpen dat het traumatisch kan werken, weet je wel, hele koeien slachten en zo. Waarom zit Kim? Je hebt ook kippen. Ja, waarom zit die kip hierin? Oh, kut. Oh, mini zombie, wat eng. Die zijn zo eng. Wat de hel, waar komt die ineens vandaan? Weet ik veel. Oh mijn god. Oké, Bertha, ik wil dat je even luistert. Ik wil dat je me aankijkt. Bertha. Jelle, kijk weer. Ik kan er niet aan. Bertha, het spijt me. We hebben een leuke tijd gehad. Je hebt hier dagen, uren gestaan. Je hebt hier het gras van de grond gefroten. Waar ik eigenlijk een scheid hekel aan heb. Dus je mag ook wel dood. Fucking kutbus. Jelle, oren dicht. Oh mijn god. Hij is... de daad is gedaan. Dan het bord ook wel weg. Oh, de daad. Dan vinden we dat het twist. Ja, eerst wilde Jelle de daad doen en toen mocht het niet. Eten moet ik hebben. Oké, we gaan ook gewoon weer door. Alsof er niks aan de hand was. Jongens, ik heb zo'n goed idee. We hebben 2 zadels. Oh mijn god. Ja. Holy shit. Geef mij een zadel of zo. Oh nee toch. Ja. Dat staat compleet niet fout. Mogen we hebben we carrot op mijn stick? Want dat heb je ook nodig, hè? Waarschijnlijk niet. Nee, dat hebben we dan weer niet. Nee, ik heb geen carrot op mijn stick. Nee, ik heb geen wortels. Ah. En als je die had, was je ze natuurlijk aan het verbouwen en zo. Maar wat nou als ik erop ga zitten terwijl jullie mij met een lead dragen? Ja, absoluut. Geen twijfel. Gaan we de schapen ook meenemen? Heb je echt zo nodig wol nodig? Heb je een bed? Ik heb een bed. Ja, kijk eens in mijn huis. Dit huis is net gemaakt ook gewoon. Dan moet ik meteen verlaten. Tenminste, waar is mijn bed? Oh ja, hier. Hier, dubbele swag.
Kijk eens aan. Oké, okay, welterusten jongens, ben zo terug. Oh, wacht. Oh, dat werkt gewoon al. Ik hoef... Ja? Oh, volgens mij loopt er iets vast nu. En ben ik nu alleen aan het opnemen. Nou ja, in ieder geval, ik zal even afsluiten. Volgens mij zijn ze ineens weg van Skype. Ja, dat bedoel ik. Bedankt voor het kijken iedereen naar deze survival. En ik zie jullie de volgende keer weer. En tot de volgende keer. Later. Doei! Oh ja, check hun kanaal in de beschrijving. Doei!